tongue. Take your protein pills and put your helmet on. 6, 5, 4, 3, 2. Hij wuift nog 1 keer. En daar is het startschot. En dan plonst hij in het wetter. Maarten van der Weijden. 1 klap, 2 klap, 3 klappen nou in het wetter. Wat een gejuich hier van al die meisken hier. En hij is nou heel mooi, die Erehagen. En die mooie zwemmers, die 80 mooie zwemmers, die nou nog net mooi zwemmen zullen. Dat doen ze pas in snits. Die applaudisseren. En daar begint er onze monstertocht. This is ground control to Major Tom. You've really made the grade. And the papers want to know whose shirts you wear. Now it's time to meet the capsule if you dare. This is Major Tom to ground control. I'm stepping through the door, and I'm floating in a most peculiar way, and the stars look very different today. Klap, klap, klap. Grutte halen trok het wetter. En daar komt Maarten van der Weijden aan. Hier achterom. Bij een blaaskapel is direct bij. En echt honderden mensen. Ik denk dat wel, 1000 mensen, denk ik, minimaal. En dat wordt hield dit maar gekker. En Jerris, al die tijjuichingen. Op het moment dat Maarten het water inspringt, zo net in de Zwettenhaven, is dat voor u ook eigenlijk wel een beetje een emotioneel moment? Ja, een ontzettend emotioneel moment. Want hij heeft dat nummer laten spelen omdat zijn maatje Bob, waarbij hij op zaal lag destijds, heeft zijn vorm van leukemie niet overleefd. En dit was een begrafenisnummer. Van David Bowie? Ja. En ik was ook op die begrafenis. Ik kende Bob ook heel goed. Dus weet je, dan speelt er zoveel door je hoofd op dat moment. Want Bob heeft het niet gered, Maarten heeft het wel gered. Sterker nog, er komen zoveel mensen naar hem kijken. Hij moet nog wel zwemmen, maar ja, het leeft bij mensen. Dus dat vind ik heel mooi. Vindt u het ook spannend? Want ja, vorig jaar is het dus, ja, heeft het niet gered. Heeft wel heel veel geld opgehaald, hè, 5 miljoen euro. Maar de tocht strandde in Bedaard. We willen met z'n allen toch wel heel erg graag dat hij in ieder geval Bedaard even voorbij gaat, hè? Nou, hij wil gewoon alleen maar uitzwemmen. Zijn doel is dit jaar, ik zwem hem uit. En vorig jaar wist hij niet wat hem te wachten stond. Eigenlijk weet hij nu wel heel goed wat hem te wachten staat. Dus hij zegt zelf, ik heb ervan geleerd. En ja, er zijn natuurlijk altijd omstandigheden. Hij kan ziek worden. Ja, dan kan hij hem niet uitzwemmen. Maar normaal gesproken denk ik dat hij hem uitzwemt. En hij is een snelle leerling? Ja, altijd geweest. Ze zeggen nou ongeveer jelven over, tussen jelven over en een kwartier van over. Dan zou hij hier ongeveer wezen. En dan moet je alle mensen, dus de 80 mooie zwemmers, die doeken dan ook het wetter in. Wat is de voornaamste reden dat jullie meedoen? Ja, natuurlijk om die vreselijke ziekte de wereld proberen uit te helpen. En ja, ik zelf heb op vrij hoog niveau gezwommen. Dus ik vind gewoon dat ik verplicht ben om mijn hobby in te zetten om mijn steentje bij te dragen aan dit goede doel. Nou, ik zie hier wel een enorme prestatie van Maarten van der Weijden. Die de eerste stempelpost helde. Hij had een dikke tuut van Jan Wieske de Vries. Gaat het even mis, maar de wetter straalt niet op de cameraman die aan boord is, ruchten we het. En daar komt Maarten en
dat is dan krijg Wolwer de bedoeling. Dit moment, dit mag hij even goed mooi pakken. Hij zwaait naar alle mensen die aan de kant staan om hem aan te moedigen. En hier krijgt hij de tweede stempel. Hij had het eerste part van de sletten, maar het er nou op zitten. En ik zie hem nou even pauzeren, dus ik denk dat hier de plak is waar er even eruit gaat, even op zijn bed, even een oerke lezen. Kijk hoe dat zit hoor. Ik ben een schaatspak gewend, maar... Zo. Waarom doe je mee? Vertel eens. Ja, ik vind Elfstede toch natuurlijk geweldig. Ik wil hem ooit schaatsen hier. Maar ik vind het zo... ik heb zoveel respect voor Maarten dat hij dit doet. En natuurlijk het doel erachter om heel veel geld op te halen. Voor onderzoek naar kanker. Iedereen kent wel mensen in zijn nabijheid die vreselijke ziekte treft. Paulien van Deutenkom bijvoorbeeld. Als we het over de schaatswereld hebben, afgelopen januari nog. Ja. Die we zijn verloren en dat is verschrikkelijk. Dus dat hij dit doet... het zou me niet in mijn hoofd opkomen. Ja, schaatsen Elfstede, maar zwemmen... Het was super, het was fantastisch. Ja, en hij zwemt dit gewoon 200 kilometer achter elkaar. Niet voor te stellen, toch? Waanzin, waanzin, waanzin. Merk je het een beetje dat de mensen aan de kant staan? Ja, heel erg. Ik kreeg straks gewoon kippenvel en dat kwam niet van het koude water. Roos en Bibi, jullie hebben geld opgehaald met z'n tweeën, hè? Ja, op school hebben wij flessen ingezameld. En al het geld dat wij daarmee ophaalden gaat naar kankeronderzoek. Omdat daar zwemt Maarten ook voor. Maarten! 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 En zwaaien, en zwaaien. Maarten! Ja,
Ja, het is fantastisch. Maar ja, hoe gelukkig ben je als thuis van de Alversteden in de gemeente hebt. En het is zo'n uniek evenement en het groeit maar aan. Ik vind het fantastisch. Het hart tilt je op, zo zit het vol verhaal. Nou, heel bijzonder. Mijn vader is overleden aan kanker, stiefvader overleden aan kanker. En ik heb 8 jaar meegedaan aan Alpe d'Huez. En dus ja, het woord kanker, daar staat emotioneel. Ik voel nu weer gewoon hoog in het vaandel. En als u dat dan gisteren zag in Leeuwarden, wat denkt u dan? Ik had tranen in mijn ogen. Gewoon er staat iemand. Weet je, het is niet zomaar iemand. En een hele inspiratiebron. Echt een inspiratiebron. Heel mooi man. De zuidelijke helden zit er nou eigenlijk een beetje onofficieel op. Hij kan nou richting het noorden, richting Haas en Frensje dadelijk. Maarten is haast bij de steiger. En de steiger, daar staat Giesbert Japix klaar om hem de felbegeerde stempel te aan. Met wat zachtjes praten, want we staan naast de boten wat nou slipt wordt. En ik weet net als dit jerk is, maar als we even stil binnen. Ja, in een vette. Ja, het heel erg lood snurkt. Ik weet het. Dus de wut slipt. Dat is goed nice, want zij sliep nodig. Maarten en alle mensen niet vanzelfs mooi doggen. Die hebben net zo volle slip te houden de dagen. Dus wat ze nou pakken kunnen, dat is hartstikke mooi. Nou, er komt inderdaad nou echt beweging in. Woe! Zet hem op! Sfeer zit je geweldig in. Ja, je moet je bijwezen, want dan mis je wat. Ja? En dat goeie doel, dat kent Doris nou. Ik heb zo'n respect voor die jongen. Dat ik gewoon hele nacht verwekken lopen. Ja, zo net, maar jij doet al. Ja, wat is dat dan? Ja, dat weet ik niet wat die jongen bij je weken maken. Losmaken. Geen flauw idee. Nee, dat weet ik niet, maar je maakt erbij wezen. Clear, punt. De persoon die nou jonken Maarten zwemt is Kai van der Kooi. En dat is de man van Paulien van Deutenkom. Paulien van Deutenkom, haar naam is al een paar keer voorbij gekomen, de oude dagen. Verstoorn reetriedster aan longkanker. En haar man zwemt normaal, want zij hebben de Paulien van Deutenkom Foundation opgericht. En die zien het voor zieke geld bij mijn ander voor onderzoek naar longkanker. Bijzonder moment dus. Ja, hele bijzondere ervaring. Ja, heel mooi om ze allemaal hier zo samen te zien, om dit met z'n allen te kunnen doen. Al lacht, jongens.
hebben gisteren in totaal op 4 plaatsen gezien, ja. En vanochtend was u er ook alweer bij, want toen stond u in? Franeker. En hoe was dat? Goh, ik kan er niet omschrijven wat er allemaal doorging. De verhalen die er rondgingen, het volk er rond. Het was echt fantastisch. Ja, het was druk, hè? Ja, het was heel druk, maar het was heel indrukwekkend. Traantjes gelaten zelfs, dus het was echt pakkend. Sta er gewoon omheen. En hij kroept hier tussen de mensen terug. En zijn dochters zijn erbij. Papa, papa. En ik vreeg het hem. Ik zei, gaat het goed? En we kregen een dikke toemen. Het gaat goed. En sta er gewoon een zakken er het water weer in. Goed gewerkt, man. Top, hè? Top nou. Nou, dat is goed. Ik kom uit Groningen, klopt. En Maarten doet even een dutje. Meen je? Ja, echt waar. Ik kan het ook niet helpen. Ik ben er apart naartoe gereden. Ja, natuurlijk. Bartlehem is een mooie plek. Zo is het. Historische plek, daar wil ik hem zien. Ja, en nu moet u dus even wachten. Wat gaat u nu doen? Wachten of weer in de auto naar Groningen? Ik denk dat we weer naar huis gaan. Echt waar? Ja, ik moet morgen klussen. Hij goed nice, want hij looit weer in het wetter. Die krijgt een plons en daar gaat er het wetter in. En hij is dus onderwijs nou naar Bartlehem. Dus daar kun je hem klaar zien. Het lijkt erop dat Maarten nou onboord gaat van het begeleidingsteam. Althans, die indruk heb ik. Maar we gaan nou eventjes naar de man van de provincie Friesland. Ja, dan krijg ik dat het pak net helemaal goed zit. Dus hij is er even uit en dus zo waarschijnlijk zal er wel wat beter aanklaaien, denk ik. Ja, daar plonst hij. Daar plonst hij het wetter in. En dan zal hij nou weer verder gaan. Even zien. Even wachtje nog. Ja, en daar is de eerste slag weer en de tweede slag. Maarten vervolgt zijn tocht op weg naar Bartlehem. De dochter zet de stempel. Sophie! Het gaat goed, zei Maarten. Sorry? Het gaat goed.
Het gaat goed. Het was wel even zwaar net, maar ik heb het ritme weer een beetje gevonden. Geweldig. Ja, want die brandplekken, hoe gaat het daarmee? Wat zeg je? De brandplekken? Ja, we hebben het pak een beetje aangepast en nu scheelt dat wel erg. Schitterend. Ga je het halen, denk je? Nou, we komen nu op een stuk waar ik nog nooit geweest ben, dus we gaan het zien. Ik heb een goede hoop op. Is het zwaar op het moment? Het is even heel zwaar geweest net, maar nu gaat het wel weer. Kleine kus! Kleine kus! Nou, en daar jouwt Maarten van der Weijden nog een tuut aan zien Ben. Hij wordt juicht. En hij komt nog heel fris oer. Dus ja, het vertrouwen groeit wel op deze manier, Jacob. Ja? Hoe vind je het hier? Mooi. Ja, wat vind je zo mooi hier? De camera vind ik zo mooi. Ja, maar we hebben bij Omroep Friesland ook een hele mooie camera. De cameraman ziet er ook goed uit, dus we hebben overal aan gedacht. Hey, en hoe vond je papa er net uitzien? Want dat vind ik ook wel leuk, want je zette net een stempeltje, toch? Hoe ging dat? Goed. Doei. Doei. Nou, dan nog een lachje. Nou, hier, Filijn neemt de microfoon. Oh, je mag hem wel even pakken, hoor. Nou, hey. Ik vind je zo lief. Nou, we worden waardeerd, Jacob, jest het? Ja, maar ik snap het wel. Wij vinden het ook. Weet je nog dat ik in Franeker jou de laatste stempel gaf zonder dat we dat wisten? Zeker. Maar dit is niet de laatste hoor. Ik weet helemaal zeker dat dat helemaal goed komt. 2 stempels van Doppel. Waanzinnig, hè? Waanzinnig. En het is gewoon een werkdag, hè? Ik dacht het is maandag, er staat niemand. Enorm gaaf. Enorm gaaf. Hé Maarten, nog een keer hè. Dan weet je het zeker hè. Hoi. Hey, tot ziens jongen hè. We weten van tevoren dat het zwemmen van zo'n tocht dat pijnlijk is. Dat dat echt niet alleen maar heel erg ontspannen is. En ja, nou eigenlijk gaat het boven verwachting goed. Mentaal zit het heel erg sterk. In zijn koppie zit het heel erg sterk. En dat was vorig jaar het grootste struikelblok in het begin. Dat hij het heel erg zwaar had en eigenlijk wilde stoppen. Daar heeft hij deze keer geen seconde last van gehad. Dus ja, nee, dus vandaar dat ik heel tevreden ben met hoe het gaat met Maarten. En uiteraard ontzettend trots. Wij hebben het echt beleefd inderdaad dat wij een jonkje in de klasse hadden die het verstoren is. En ja, daardoor horen wij altijd heel goed ons bewust bij dat het op alle leeftijden gebeuren kan. En daardoor ga je altijd zoiets, we moeten altijd met z'n allen weer vjocht dat je. Dan zoek ze de wel een liedje nog maar even jaren van Maarten. Prachtig. Juichvrij voor de band inderdaad.
nu zijn maalt is een risotto. Een risotto met een extra gevulde kip curry. En die hebben we wat verrijkt met wat soja, boontjes. En dat heeft hij heel graag. Dat eet hij heel graag. En waarom deze maaltijd nu? Nou, hij wordt natuurlijk steeds wat moeier. Hij heeft steeds meer koolhydraten nodig. Dus rijst, met name risotto, eet natuurlijk lekker makkelijk weg. Dus hij kan... Dat glijdt naar binnen? Dat glijdt naar binnen, ja. Maar kijk, op een gegeven moment word je zelfs te moe om te kauwen. En dan wordt het lekker naar binnen glijden. Het is een hele dankbare eten. Hij lust eigenlijk alles, behalve vis. Dus op die basis heb ik zijn menu samengesteld. En tot nu toe eet hij alles met smaak op. En ze hebben lekker door, dus... Ja, hij doet het er goed op. Ja, hij doet het er goed op, ja. Oh, kom maar jongen. Nog een klein stukje. Voor de meizwemmers zit de laatste etappe erop. Halve keer moesten ze 2 kilometer meizwemmen. Arie de Boer, dat is al goed gaan? Ja, zomaar eventjes. Och jongen, al je lokwenskind. Ze zijn al hier binnen. Dames, hoe was het? Geweldig. Ja? Ja, fantastisch. Wat maakt het zo mooi en zo speciaal? De sfeer, de beleving, je wordt uitgedaagd. Het is alles in één. Omdat hij zoveel steden gewonnen en zoiets doet voor een ziekte. Fantastisch, hè? Ja. Oh, wat is dit mooi. Wat is dit prachtig. Langzaam. Langzaam maar zeker. Ja, daar komt hij aan. Prachtig, niet? Mooi. Geweldig. Hij ligt nou wel aardig fris, vind ik hoor, zo te zien. Hij wuift nou even, hè? Fantastisch. Oh, hij zwaait. Fantastisch, hè? Dat je nou zoveel kilometer en zoveel uren zwemmen. Nog even zwaaien naar het publiek. Fantastisch, hè? Dat hij daar nog even zwaait. Ja, fantastisch. Echt mooi om te zien dat hij dat doet. Dat hij echt waardeert dat wij hier aan de kant stonden en zo dat zegt. Prachtig. Machtig. Bij de allerlaatste meters van deze meestertocht. 194 kilometer. En die eindigt dan hier bij de Gruttewielen. Maarten van der Weijden. Wat een respect. Wat een held. Echt, wat een respect. De brancard zit klaar. Ik ben echt benieuwd hoe hij aanstaan uit het wetter komt. Nou komt hij bij de allereerste man van de Erehagen. Hij is echt banden bij de laatste 50 meter. De laatste 50 meter van de Alvesteren zwemtocht. Friestastisch. Dat is het wat ik al jet hebben. Friestastisch. Echt. Nog een paar meter van Maarten van der Weijden. Ja, wat is dit mooi, jongens. De allerlaatste meters. Nog een keer. Elke die spartelt mij het wetter omheen. Suppers erbij in de Frieske kledij. En
Even zien, zijn dochterke zit eraan, maar een check. Maar dat wordt een ekkaatsen van Maarten van der Weijden. Maar Jerris naar het loer. Echt, nog 10 meter. En dan is hij er. Dan is de tocht volbracht. Maarten van der Weijden. Hij is nou haast bij een ponton. En nou 1, 2, 3, de tom omheen. En hij is er. Maarten van der Weijden. Hij had het helle. Och, de hoorn gaat omheen. Wat een applaus. High fives bij Maarten van der Weijden. Kan hij op eigen kracht, kan hij uit het wetter komen? Slag het dat? Hij doet hier, nee, dan gelijk de crew direct bij. En ik denk dat het medisch personeel is. Ik geef vuurwerk, het medisch personeel is erbij. Zodat je zo lang horizontaal in het wetter lezen. Dan kun je denk ik net heel makkelijk verticaal staan. Daisy is erbij. Ik tren bij vrouw Daisy. En daar gaat Maarten toch nog redelijk op eigen kracht. Bij een heel soort van zijn crew eromheen. 1, 2, 3, 4. Hij moet hier nog ondersteund worden. Die lange man. En daar is hij. De hoorn omheen van Maarten van der Weijden. En daar is hij. Prachtig gezicht dit. Wat een man. En wat een enorme reus, ja. Wat een enorme reus. De tuut van Daisy. En daar komt ik de twee dochtertjes van Maarten van der Weijden. Als die tren had van gelok, dat weet ik eigenlijk net, want hij had de doekbril nog op. Die Matthias even oorzetten. Als hij om hem heen shot, dan shot hij al die meisken. Ja, hij zit nou al voor al die camera's. Al die camera's die alles willen van zijn tocht. Die enorme tocht. Maarten van der Weijden, hij gaat terug. Hij gaat nou van de camera's del. En dan gaat hij azen. Nou, even zien hoe dit verder zit. Hij gaat nou naar voren daar via de rode loper. Gaat er nou richting orders. Hij gaat naar de orders staan. En dan zal hij azen maar Reinier Paping op een knop drukken. Even zien, de check wordt bekendmaken, denk ik. Eerst nog een kroeperke van Simem. Ja, Simem, een dikke tuut van Mem van der Weijden. En ik Heid is erbij. Hier zien heupbrutsen. Laat in het ziekenhuis is juist er nog ophellen. Of je het ophellen. Had de ziekte van Parkinson. Het zien heupbrutsen. Maar is er wel bij. En wat is die grutsk? Wat is die enorm grutsk? En nog een keer dat gejuich. De kap dit al. Ik moet eerlijk zeggen, ik vind hem er redelijk mondrutschen. Hoe is het mogelijk? Na 194 kilometer. Hij shot er redelijk fit uit. En ja, hij laakt het zelfs. En hij krijgt de laatste stempel van zijn stempelkaart. Dat is een feit. Over Kruiskes. Het laatste Kruiske. Het Kruiske van jou. Het is een feit. Waar heb je het meeste van genoten, Maarten? Nou, ik vond het waanzinnig hoe Friesland me aangemoedigd heeft. En dat was hartverwarmend. En dat was zo'n feest. Ik heb van elke slag, ja niet van elke slag, maar wel bijna van elke slag genoten. En dan komt nou het moment. Maarten van der Weijden zei, mag ik nou op die rode knop drukken. En dan wachten we op het signaal. 3, 2 en 1. En wat is het bedrag? Het bedrag is. Dit wordt het eventjes. Het lijkt wel de Voice of Holland. Dit wordt wel heel erg spannend. Maar goed, we wachten nog eventjes. Hij is stikkend, denk ik. Nee, hij is net stikkend. Het is hoeveel? Het is in elk geval halve cent. Maar hoeveel miljoen? Haast 4 miljoen euro. 3.904.000. Zo'n 163 euro. En halve centen. Wat een bedrag. 3,9 miljoen euro. Nou al. En laten we eerlijk wezen, het is een tussenstoon, hè. Er kan vanzelf nog alles bij komen. En daarmee sluiten wij hier deze dag, deze mooie dag, hier bij de Gruttewielen. Dit wie Maarten van der Weijden in Friesland.